En we beginnen met het bericht dat volgens ontvanger Trona de ontvanger systematisch wordt aangevallen. Bij verschillende gelegenheden is geprobeerd om de goede naam van de landsontvanger van Curaçao te schaden. En dat is een van de reacties van Alfonso Trona, die reageert op het uitlekken van een ruzie tussen hem en minister van Financiën Javier Silvania. Trona en Silvania gingen tegen elkaar in. Er kwamen veel scheldwoorden naar voren en dergelijke. Er is veel over gesproken. Maar volgens Trona heeft het er allemaal mee te maken dat er acties zijn die erop zijn gericht om systematisch schade toe te brengen aan de eer en goede naam van de landsontvanger. Ik beschouw deze situatie als zeer ernstig en een groot risico voor het openbaar belang en voor de stabiliteit van onze financiële instellingen. Hij heeft het over een goed georchestreerde video en hij wil niet werken aan een populair imago. Ik ben alleen hier om de waarheid te spreken en ik ben geen politicus, maar een ambtenaar.